2,5 maand blessure leed, eindelijk weer een wedstrijdje rentree bij Jong Ajax. Hoe ging het? Ja, ging goed. Ik ben blij dat ik eindelijk weer minuten heb gemaakt. Ik had dan een klein schrikmomentje in de 12e minuut, 15e minuut. We liggen in het droge veld, maar gelukkig liep ik dat er later weer uit. Ja, dat was een goede tackle. Ja, het was een goede tackle, ouderwets. Hè? Maar ik bleef een beetje haken. Het was een beetje ongelukkig, maar gelukkig liep ik het te snel uit. Met de conditie en de tackles, ja, de duels gingen eigenlijk allemaal wel goed. Ik heb nu volle twee weken getraind en dat is me ook wel goed afgegaan. Dus dit was dan de test en ik denk dat ik daar wel voor ben geslaagd. Had meteen een paar aardige opzitten qua tackles. Aan de bal heeft hij geen rare dingen gedaan. 2-3 momentjes van een keer balverlies, dat hij misschien iets te veel risico neemt. Maar goed, dat hoort erbij bij zo'n eerste wedstrijd. Dat is ook geen probleem. Dus al met al denk ik dat we tevreden terug kunnen kijken. Ik ben de wedstrijd helemaal goed doorgekomen. Dus. Je bent weer terug? Ik ben weer terug. Als je terugkijkt naar je revalidatieperiode, wat neem je dan mee? Wat neem ik dan mee? Nou, eigenlijk dat ik het liefst nooit meer geblesseerd wil zijn. Nee, heel veel dingen, positieve dingen, negatieve dingen. Het is toch hard werken, het is anders. Het is niet leuk als de... het is niet leuk als iedereen voetbalt en jij moet alleen maar toekijken. Dus ja, ik ben blij dat ik weer terug ben. Ja, dus die periode heb je achter de rug en je staat weer op het veld. Ja, inderdaad. En daar ben ik ook heel blij om. Dat ik weer op het veld sta en weer het leukste kan doen wat er bestaat. Je hebt een uur gespeeld, dat ging goed. Wanneer maak je rentree in Ajax 1? Ja, goede vraag. Ik hoop natuurlijk zo snel mogelijk, maar ik denk dat ik eerst gewoon hard moet trainen wat ik al de afgelopen weken deed. En dan komt het vanzelf wel. Frank de Boer heeft gekeken, die zal hebben gezien dat het goed is. Dat weet ik niet. Heb ik hem niet gevraagd. Je maakt je rentree op een goed moment, hè? Want Ajax 1 is natuurlijk verwikkeld in een hele spannende slotfase van het seizoen. Ja. Mooi als je weer kunt aanhaken. Ja, inderdaad. Ik ging eruit toen we bovenaan stonden. Ondertussen waren we even tweede, maar nu staan we weer bovenaan. Dus.